De stageperiode komt er weer aan en dat betekent bloed, zweet en tranen. Voor een plekje in de zevende hemel. Oftewel de plek waar jij graag stage wil lopen. En dat doe je hier. Bij Sterren.nl draait het allemaal om de liefde voor het Nederlandse lied. Het is dus meegenomen als je er niet vies van bent. Willeke Alberti, Sineke of Frans Duits. Ze komen allemaal voorbij. Aan Nederlandse klassiekers geen genoeg dus. En ken je ze nog lang niet allemaal, dan leer je ze hier bij Sterren.nl wel kennen. Als webredacteur ben je namelijk... Oh, nee, wacht. Wat? Nee... Ja, oké. Als webredacteur ben je namelijk dagelijks bezig met het afstruinen van internet en social media rondom Nederlandse artiesten. En hou je niet van stilzitten, ook dan kom je hier goed aan je trekken. Je werkt namelijk ook op locaties tijdens verschillende evenementen. Denk daarbij bijvoorbeeld aan het Sterren.nl Muziekfeest op het plein. Ja, jongens, dit is niet de bedoeling, hè? Kan het licht aan? Juist. Zoals ik al zei, het Sterren.nl Muziekfeest op het plein en nog vele andere evenementen. Naast deze werkzaamheden ben je ook bezig met het bedenken van prijsvragen. Je werkt deze zowel visueel als textueel uit. En vervolgens plaats je ze op social media. Kortom, veel te veel om op te noemen. Wil jij nu deel uitmaken van het Sterren.nl team? Solliciteer dan vooral via de onderstaande website. Thank you so much. I love you, people.